Zilster Marit Bouwmeester had juist er historisch kreun. Ze de eerste Fries zo'n 1996 die de medaille meeneemt van de Olympische Simmerspelen. Bouwmeester Gier van goud, maar moest dat tevreden stellen met zilver. Justerjoen waard dat grut viert op sleepboord de Holland in Weymouth. Een soort Holland Heinekenhuis in het Lieds. Marit Bouwmeester genoot ervan. Ik ben echt gewoon super blij dat iedereen moeite heeft genomen om te komen. Betekent zoveel, want je leeft zo'n egoïstisch leven en best wel eenzaam soms. En het is gewoon echt fantastisch om te zien. Dus dank jullie wel en ik hoop echt dat jullie allemaal een super leuke avond hebben. Kan je even nu het feest meenemen? Hoe beleefd dit? Ja, dit is echt wel bizar. Dit hou je gewoon echt totaal niet in de gaten als je er maar bezig bent. Maar het is echt super leuk. Ja, want laten we toch even weer omgaan naar Van der Midje, de race. Hoe heb je dat beleefd? Ja, ik heb een goede start, maar ik kon het net helemaal bijhouden en wien en wie wel lastig. Dus ja, het was helaas. Dus ik behaalde er eerst best wel vol van, want ja, mijn coach en ik nog alles onder het motto van onder goud en echt dat is het eerste wat telt. Dus het viel wel een beetje dubbel om echt zilver te vieren, maar nou mijn familie en vrienden is toch echt heel leuk. Het goud moet maar in Brazilië komen. Ja, zeker weten. Een mooie plak, toch? En van het feest troon nooit beachvolleybal, want ik deed weer een Fries succesvol. Richard Skuul en zijn maat Reinder Nummerdor hebben vannacht in de kwartfinale de Italianen verslaan in 2 sets. Joen om 12 uur Nederlandse tijd spelen ze de hele finale in Duitsland. En kijk naar de vreugde van Reinder Nummerdor. De opluchting en de vuist van Richard Schel. Prachtig om te zien.